Zondag 16 december viel in Heilo de eerste sneeuw van het winterseizoen van 2018. Met temperaturen net rond het vriespunt bleef de sneeuw even liggen en dat leverde mooie winterplaatjes op. De sneeuw zorgde ook weer voor sneeuwpret aan het Maalwater. Ondanks dat er maar weinig sneeuw gevallen was, werd er toch alweer van de sleeheuvel naar beneden gegleden. Ook op andere plaatsen in Heilo waren mooie sneeuwplaatjes te zien, waaronder bij de Witte Kerk en Willibrord. En ook landgoed Nijenburg zag er weer betoverend winters uit.